Oké. Bitches. Got the niggas in the house. Say what? Ik ben Piet, ik ruik naar wiet. Als je dat niet ziet, dan ben je Kiet. Kiet like... Met een paar kids zit in de kooi. Kooi. Mooi boy, what the fuck. Rock en tak. Oh. Ik ruik naar wiet. Als je me ziet, dan ben je kierenwiet. Stiekem neemt hij liever speed. Maar dat doet hij op een reep. Oh. Of nee? Ja, ik kom hard als een malle. En Benjamin naast me die wil ballen. Met een valse vies wijf. Met een kankervies dik vet lijf. Oh, en Ruben daar. mag niet in de Ruben die is kankergaar. Oh. En Shafi, die is space. Ja, stiekem wil die wat hees. Appel is aan het filmen, maar Appel, die is nog lang niet klaar. Oh, Ruben!